kijken. Je doet dat nog gewoon... Hier in Durfpark. Ja? Ja, en de rest is met de post, maar we hebben veel kennissen hier en veel, we kregen ook veel kaarten en dan, dan brengen we die. Nou, mensen sturen steeds minder kerstkaarten. Klopt, Hè? Tegenwoordig zien het WhatsAppjes en berichten op Facebook. Ja, En, ik vind het toch nog altijd de persoonlijke kaart toch nog wel heel speciaal. en schrijf je dan af en toe ook nog een persoonlijk berichtje? Ja, als het goede voor goede familieleden, kennissen wel. Ja. Ik schreef ook zelf, ik kalligrafeer, dus met dit jaar niet, maar ligt een beetje aan de tijd, want er gaat heel veel tijd in zitten. In kalligraferen, ja? Ja. Dus, En dat heb je ooit eens een keer geleerd. een cursus? Ja, ook. Maar vanuit mijn onderwijsachtergrond, schoonschrijven, tekenleraar die heel erg daarmee bezig was. En dan ook de liefde voor de kalligrafie. U stond ooit voor de klas, mevrouw Kikke. Ja, zeg maar Lea, dat mevrouw, die is zijn. Nee, maar dan was het dan juf Kikke? Juf Lea, hier in Noorwegen. Juf Lea? Ja. Toen ik getrouwd word, Lea Slenter, dus wordt juf, ja, moeten we nou zeggen juffrouw Lea, juffrouw Slenter of juffrouw Kikke. Dus dat wordt, ik zeg maar gewoon Lea. Lea. Juffrouw Lea. En wie lang heb je dat gedaan? 34 jaar heb ik voor de klas gestaan. Op dezelfde school? Nee, verschillende, want hier in die dorpjes, op een gegeven moment gingen die scholen allemaal toe. Ja. En dan kreeg dat kun burgers gedaan, hè? dat heb ik gedaan, Ja. En ja, dan moesten ze verplaatsen. En zo gaat dat. Ja. Vond je dat dan niet jammer om van de ene plek naar de andere te gaan? Ja, op een gegeven moment wel. Want ik heb heel lang in Sleenaken gewerkt. Dat was een heel klein schooltje. Ja, en daar wordt ze met vergroeid met die school. En dan is dat zo. Ja. En dan, maar goed, ik heb hobby's genoeg. Vanuit mijn onderwijsachtergrond in de opleiding ook heel veel hobby's, handwerken, schrijven, lezen. Neem maar op. Dus, Is het wel een creatief bijtje dan altijd geweest? Ja, ik vind dat leuk. Heb je dat van toen uit meegekregen? Ja, ook wel. Ja, toch wel ook. Ja, ik kan het wel zeggen. Ja. Maar ook door die opleiding koos ik me hard kwijt. Daar leerde ik alles van handwerken, handenarbeid, alles wat ze met kinderen moesten. Wat ze kinderen mochten leren. Dan, goed, Welke opleiding was dat? De Pedagogische Academie. En hoe wordt die? In Maastricht. Hier van Noorbeek alles, of ging alles naar Maastricht. Ja. En wie ging je in Oegentiet dan? Met de bus. Met de bus? Met de hele grote omweg. Door heel veel dorpjes? De Rijmerstok gaan ze via Meer. En naar de Randhoorteweg, Bertrigemak, via Meer ging het sneller. En toen de Pedagogische Academie aan de andere kant van de stad. Dus ik was wel een tijdje onderweg. Ja, maar goed. Zo gaat dat. Wat dat betreft is het openbaar vervoer nog steeds niet optimaal, zullen we maar zeggen. zeggen. Nee, dan wordt er ook maar één bus per uur. Dus als ik die misde, ja, dan stond ze een uur in Maastricht aan de statie. Die bezig te houden. En als het dan koud was, ging ze dan naar binnen? Dan wordt het koud. Ja, de vrouwen daar een busrestauratie, hoe ze dan wel eens terecht koos. En de meneer dat was heel aardig toen nog die, dus dat koos voor ze wel even wennen. Oh. Ja, maar goed. Over welke jaren praten we nou? Ik vroeg ook natuurlijk niet naar de leeftijd. Nee. Ja, want dat duizend. Hallo. De buurvrouw, die vindt dat ook geweldig. Is dat ook buurvrouw? Dat is, dat is overbuurvrouw. Ja, ik woon niet, hè. Je wordt dus eigenlijk pas net op paard. Ik wou juist begonnen en zorgen dingen, moet ik toch even zwaaien naar bekenden. Maar in welke jaren ging je dan naar de... Ik ben in 75, 3-jarige opleiding. 75 begonnen met de opleiding tot 78. En toen hier heb ik kunnen beginnen met lesgeven en muziekje voor nog geweest, dus kinderkoortje gehad, van alles. Oh. Een bezig bij, zeg maar. En kunt je ook ten eerste dag nog herinneren dat je voor de... Want Flauwstong, ja. Dat moet toch best wel een drempeltje zijn geweest? Ja, dat waren het ook. En ik hou hier waren een zusterklooster en 2 zusters houden Engwar van de basisschool en Engwar kleuterzuster. En die basisschoolzuster, die toen hier was, zuster Petria, die kwam toen de eerste dag en die had toen een fotocamera bij en die had toen een foto gemaakt van mij voor de eerste schooldag. Dat was erg bijzonder, ja. Die foto heb je nog niet meer aan? Die heb ik nog, ja. Ja, die heb ik. Ja. Oh, die heb je niet prominent ergens... Nee, ja, ik heb zoveel foto's. Ik fotografeer ook nog, dus dat is ook een andere ook nog. Dus ook cursusfotografie, dus eigenlijk van alles. Gewoon, dan moest er tijd vol krijgen, dus dat kreeg ik makkelijk vol. Daar heb ik geen problemen mee. Ik vervel me geen minuut. En worden de kindjes wel eens lastig?
Of had je ook maniertjes om door korte metten mee te maken? Nee, dat viel wel mee, dat was altijd wel. En dat zeg ook jongens die de Durboog juffrouw wordt geen gemakkelijke. Ja, nu de man zegt altijd, nee, die juffrouw die wordt lastig, die wordt streng. Ik zeg, ja oké, dat is hoe je het ervaren hebt. En met de ene heb ze een betere klik als met de andere kinderen. Ja, dat zullen ook genoeg kinderen zeggen, oh die juf. En die anderen zeggen, oh wat een leuke juf. Dus, dat is persoonlijk. Wat denk je zelf, wat voor een juf dat je wordt? Ik word een streng, consequente juf. Ik hoefde niet de popiopie juf te zien in de klas. Want die ouders uiteindelijk die verwachten wel dat hun kind zo goed mogelijk doorgaat naar het volgend jaar of naar de middelbare school. Ja. Dus ja, prima. Hey, en heb je wel eens echt enorme talentjes in de klas gehad? Dat je dacht van, oh, dat kan nog wel eens gebeuren. Ja, dat hou ook met collega's wel eens. Dat we zeggen, goh, hij is toch wel. Dat hebben ze wel eens. En hier in Noorbeek, ja, de misschien van Brigitte Heitzer, al die muzikale soort hier in het dorp. En ik word dan hier ook nog muziekjuf. Dus het was wel leuk dat ze zich noorderhand ook nog zegt, ja. Heb je door mij gewerkt? Of heb je die in de klas gehad? Ja, in de klas gehad. Je hebt Brigitte Heitzer in de klas gehad? Absoluut, ja. Ja. En meerdere hier. Dus Noorbeek is heel muzikaal. Kijk maar naar de harmonie, naar de drumband. Die hebben dus echt heel is leuk. Waar komt dat vanaf dan, die muziekcultuur in het dorp? De harmonie, zangkoor, waardig, schutterie, ook met drumband en zo. Dus en als ouders bij waren, vroeger in mijn tijd, gingen ze niet in een ander dorp voor een hobby of voor een clubje. Dat moest in het eigen dorp, want er was geen verhuur. Dus alles wat in het dorp was, daar ging ze dan ook heen. En voor mij was het toen ook en het zangkoor, het jeugdzangkoor en het grote koor ben ik even bij geweest. En mijn zusjes bij harmonie of bij schutterie. En dat waren gewoon uit die gezinnen, heel veel, dat is nu nog, als een harmoniefamilie of een schuttenfamilie. Ja. Een zuster van mij is de keizerin van de schutterie, dus getrouwd met de keizer. En ja, die zijn gans van de schutterie. En dat hebben ze heel veel hoe ze het allemaal wel gehad hebben met een vereniging. En onder andere de muziekvereniging. Hoeveel zusjes heb je? Ik heb er 3. 3 zussen? Ja. Heb je ook nog broers? Nee. Dus 5 dames thuis vroeger? Ja. Inclusief de man? Ja. En pap, die is ook met een kiepenhok thuis? Nee, dat viel wel met. Nee, word je niet zo druk? Nee, veel met. Nee, wel niet, nee. Heb je zelf ook creatieve kinderen? Ik heb 2 dochters. Ze verzinnen de meisjes. De oudste is creatief op haar manier, maar de jongste is fluitiste. Beroepsfluitiste, dus die heeft wel die muziek en die gaat heel goed. Dan is mam denk ik de grootste fan. Ja, zeker. Papa ook wel, maar ik volg er zoveel mogelijk. Vanwege ook achtergrond natuurlijk ook, hè? Ook, maar ook, ja, de bestroot op de dochter en dan uiteraard. Is dat op dochters, allebei, uiteraard. Maar ja, dus die is nu ook druk aan de weg aan het timmeren. Dus als ze in de buurt hier is, want ze woont in Duitsland. Maar als ze hier in de buurt is bij het Nederlands orkest en zo gaat, dan is ze verdoor. Dus je giet ze de hele wereld over? Ja, ze is in haar studientijd ook heel veel in buitenland geweest. Naar China met orkest, ze speelt bij Guido. Oh, ze speelt bij Guido? Ja, ze speelt bij het douaneorkest, dus ze deed bij van alles. Guido Dieteren? Ja. Guido, ja. Bandy. Ja, die gaan binnenkort die weer knallen, hè? Die is in Amerika geweest. Ja, maar die gaan toch weer wie had dat nou? In Arnhem. Symfonica en Rosso. Dat is in Amsterdam. In Amsterdam? In Amsterdam. Oké. Ja, met Eros Ramazzotti? Ja, heb ik gehoord, ja. Dus en dan speelt ook dochter, die speelt straks? Die speelt fluit, ja. Ja, dat is leuk. Dus dan verzorgen genoeg uitjes per jaar. Kan zij dan ook vreekeertjes regelen? Of, soms, maar meestal niet. Bij dat soort evenementen niet. Dat wordt allemaal uitgegeven. En dat is, Maar ja, als die dochter in een ensemble speelt wat Eros Ramazzotti gaat begeleiden, dat moet ze niet missen natuurlijk. Uiteraard. Dus dat is leuk. Dus dan hebben ze van alles wat. Wie oud is de dochter? 37. 37. En dat is de jongste, zei je, de fluitiste? Ja. En die woont in Duitsland? Ja. Wie het weg? In Düsseldorf. Het Geit. Dat Geit. Over 20 minuten. Dat is goed te doen. Ja. Ziet je elkaar regelmatig?
Ja, niet zo dik, maar ja, toch wel. Ja, ze is veel on the move, denk ik ook. Altijd, en altijd druk, altijd werk, werk, werk. Dus wanneer kinderen een verjaardag plannen, dan moet ik eerst de dochters vragen van wanneer is jullie agenda vrij. Dan, nee, dat is... Zit je met kerst bijeen? Ja, heel belangrijk. Ja. En dan staat er, neem ik aan, wel een stemmig muziekje op. Ja, of als het niet te veel 2 kleinkinderen, dus dan is er nog wel een gezellig kletsen. Maar op zich wel, ik heb altijd kerstmuziek dan op de achtergrond. En dan is altijd wel een beetje, ja, uiteraard. En de oudste dochter, waar woont die? In Arnhem, in Velp, bij Arnhem. Ja, dus we hebben ze niet... Dat is ook... Ook 2 uur. Ja. Ja, daar ben ik gisteravond nog van teruggekomen, gewoon op de kindjes passen. Die zijn wel alweer gaat groter, maar oma gaat toch nog maar iedere week of bijna iedere week erheen. Vast een dag? Maandag, ja. Maandag. Zondag erheen en de maandag door en dan maandagavond terug. Ja, dat is leuk. Dat is ja, anders zie ik ze bijna nooit. Ja, dus ze moest gaat er vooruit. Ja. Ik mocht Lea zeggen. Ja. Lea, het was me genoegen. Ja, ik vond het ook Ja, gezellig. wel, dus, Ja. ja.